Even wachten, Paul, check hem. Rustig. Kom op, man. Rustig. Het is een arm. Ik zie contact van mij niet genoeg. Wie meldt zich bij de laatste vier van de Toto KNVB beker? Ik ben geboren, zoals iedereen waarschijnlijk, begon met een amateurclub in Viemsbeek, volharding, gespeeld op mijn 15e. Vervolgens bij VVV gaan spelen, 5 jaar profvoetballer mogen zijn. En toen begon eigenlijk met arbitrage toch wel een klein beetje te kriebelen. Een cursus gevolgd voor profvoetballers en oud-profvoetballers. En de fluit gehanteerd, gewoon voor de leukigheid, kijken hoe het bevalt. En ik kan niet zeggen dat het goed bevallen is. Ik heb zondag geen kunstgrasveld gehad. Dan is dit al. Misschien als wat koffie en thee zou ik. Ik ben eerst tot staat. Ja, dus dat is wel fijn. Bitterballen vooraf hoef ik nog niet. Bootje bal, hè? Een bootje bal. Ja. Oh, ja, helemaal geweldig. Helemaal geweldig. Ja. Ik was natuurlijk altijd wel extra geïnteresseerd in scheidsrechten, omdat mijn vader was op dat moment ook assistent scheidsrechter in betaald voetbal. Dus de scheidsrechters die ik kreeg bij VVV waren vaak collega's van mijn vader. Dus wat dat betreft wist ik altijd wel van, moet me toch wel een klein beetje gedragen. Ik dacht het altijd beter te weten. Ik was redelijk goed op de hoogte van de spelregels. Dus daar kon ik ze af en toe wel mee om de oren slaan. En ik was wel iemand die heel veel discussie opzocht. En ik vond het ook heel fijn als ik dan een scheidsrechter had die me dan ook te woord stond. En waar ik mijn verhaal bij kwijt kon. Dus ja, dat was een beetje hoe ik naar scheidsrechters keek. Dat was ook de scheidsrechter die ik nu probeer te zijn. Het is inmiddels nu, praten we over, bijna 25 jaar geleden dat ik profvoetballer was. Maar in het begin van mijn carrière heeft dat zeker geholpen. Niet alleen de stempel, dat ik ook profvoetballer was. Wat ook wel meehielp, dat je al van tevoren toch wel iets meer respect had al van voetballers en van publiek. Maar ook inderdaad dat je het spel goed kunt lezen en de situatie beter kunt inschatten. Dat helpt mij zeker. Wat zie je? Ik ben eigenlijk meer een voetballer met een scheidsrechtershirt. Is het niet koud? Beetje koud, hè? Oké, let's go! Wil jij de bal van mij pakken? De gasten, blauw of geel? Geel, blauw is voor jullie. Paul van Boekel, dus de scheidsrechter. We hebben een VAR, Jochem Kamphuis. De bal. Want sinds deze kwartfinales is er ook een VAR in het bekertoernooi. Paul, Jochem hier. Jochem, ja, ik hoor jou prima, jongen. Ik hoor jou ook uitstekend. Heel veel succes, mannen. Dankjewel, hetzelfde. Dave. Ja, ik hoor jou. Mooi zo. Bassie. Yes, buddy. Mark. Zeker, ik hoor jou. Oké, okay, boys, let's go. Veel plezier. Oh, over naar een boys. Klosterding! Oké, okay. Voordeel misschien. Even weten wie het was. Oké, okay. Nee, dood uit. Nee, niet vragen. Je behoudt te veel van over een aanval. Nee. Because you keep the ball, there is still an attack going on. No, ik weet het. Geloof me dan maar. Is geen kaart? Nee. De aanval blijft. Hey, als hij hem erin schiet, hang je om mijn nek. If he got the ball and he's on his feet, he's finished. So I know. He's like... Yeah, but you keep the ball. If he scores, I'm the hero. Yeah, for sure. I like it. But you haven't got up. No. Als voetballer voelde ik ook wel enorme druk. Alleen had ik als voetballer vaak de druk van de held willen zijn. Ik weet dat ik best wel vaak droomde over dat ik de held wilde zijn. Hè, dat ik binnen het doelpunt scoren. Als scheidsrechter gaat het vaak de andere kant op. Je hoopt altijd dat je niet degene bent die negatief van het veld afgaat als het ware. Dus je hebt een heel ander soort druk. Was Wiefer toch, hè, met vasthouden? Ja, klopt. Ja, klopt. 20, Wiefer, klopt. Thanks. Hoofd. Er gebeurt niks, gaan we door. Nee!
Hey! Hensbal, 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 buiten! Hier het eenbal. Hensbal correct. Mats, net maar het vast houden we nu weer, niet te veel, come on! Oké, boys. Even links voor mij, links voor mij! Dat staat hij niet. Left! Je springt op en komt tegen je hand. Kijk, gelijk zit niet. Je springt op en komt tegen je hand. Het was zijn neus. Ah, het is bijna zijn hand. Onnatuurlijke houding van de neus. Dat is ook strafbaar. Paul, je kan straks zonder tegenbericht kan je zelf de wedstrijd beëindigen. Oké. 3, 2, 1, tijd. Oh, Jochem hier. Nou, geen bijzonder in de eerste helft. Gaat prima. Lekker zo. Dankjewel, jongen. Dankjewel. Thanks. Ja, dankjewel. Oké, mannen. Kan wel iets. Ja, zo ja. Mooie pop, man. Ja? Nee, succes. Ja, goedjes. Ik vind het veld wel lekker, temperatuurtje. Dat is prima. Ik kan me voorstellen. Zelfs ik heb geen koude handen. Dan moet je de volgende keer afmelden, jongen, als je vierde man aangesteld wordt. Afmelden, zegt hij. Ja. Ik denk dat iedereen mij ook wel herkent in het korps van de twee eitjes. En vanmorgen nog speciaal naar de boer geweest om eieren te halen. Nee, ja, ik vind dat, dat hoort bij mij. En nou weet je, sla misschien nergens op, ik vind het lekker. En op een gegeven moment dan hoort het ook een beetje bij je voorbereiding. Het is niet zo dat ik in de war raak als mijn eitje een beetje te zacht gekookt is of ik heb ze niet bij, maar... Zelf gedaan toch? Ik kook ze zelf. Dus nee, dat hoort er een beetje bij, ja. Raak je handen? Die raak je helemaal niet in mijn handen. Ik hoor dat je neus was. Ja, dat zei ik. Ja, maar ja, ik denk dat je op je hand komt. Ik zeg de vader, hij is op zijn neus. He's never a hand, huh? No, he's no. As he said, he's but it's not allowed to play the ball with the nose, so... That's why. Maybe next time with the nose is yellow. I'm so cold, I like to be honest. So cold. Paul, Jochem hier. Jochem. Yo. Goeie, prima. Vroeger tikte hij hem dan nog even 10 keer hoog, of niet? De balletje. Ja. Oh. Kijk eens. Nee, 10 keer lukt niet meer. Nee. Nee. Dat heb ik nooit gekund. Hier, panna, hop. Oeh. We gaan beginnen aan die tweede helft. Twee ongewijzigde teams. Van TV kennen we, Paul. Oké, boys, let's go. Ja. Eén beker bier op het veld, maar de keeper hier. Wat zei je, Bas? Eén beker bier op het veld bij de keeper. Ah, oké. Okay. Alleen bij fruitsap staken we, hè? Ja, dat is goed. Alcoholvrij. Chocomel. Op buiten, buiten. Ja, nummer 25. Ja, ik bevestig de gele kaart 25, voet op voet. Doe maar even, je hebt de tijd nu. Ik help het dan? Is dat gecheckt? Is dat gecheckt? Ja. Of twijfel je aan geel? Ja, Pieter. Niks. Komt hij vandaan, jongens? Aanvaller. Oh, dit is bij het spel. Dit is bij het spel. Ja, hij komt teruglopen. Goed gedaan, jongens. Goed gedaan. Oké, dankjewel. Goed samenwerken, Paul. Nummer 2. Zij is hier. Ik bevestig de gele kaart. Nummer 2, Feyenoord. Ja, mooi zo. Dankjewel. Moet ook wel, jongens. Koppenland.
Ik kijk even. Ja. De bal lijkt op de rug te komen of op de heup, dus je kan gewoon verder. Check complete. Okay, ik heb nu het bewijs, inderdaad, echt op zijn heup. Een klein duwtje, nee joh, kom aan. Zo'n grote kerel, kom maar. Nou, kom on, such a small push, no. Het mag wel soms wel iets harder zijn. Ik ben, zeg ze ook wel eens een jongen uit het zuiden, toch vaak wat lief zijn. Ik wil niet zeggen dat voor iedereen zo is, maar dat is wel de stijl die ik probeer te hanteren. Ik hoef niet altijd de boze scheidsrechter te zijn of te spelen. Ik probeer het op een normale manier op te lossen. Ik ben absoluut geen autoritaire scheidsrechter, vind ik voor mezelf tenminste. Nee! Even wachten, Paul, check hem. Rustig aan. Zijn hand. Rustig. Hij gaat al liggen. Weet ik. Ik zie contact van mij niet genoeg. Paul Zeist hier. Je kan gewoon verder. Ik heb hem gecheckt. Gebeurt precies wat je omschrijft. Er is contact, maar hij gaat makkelijk naar de grond. Thanks Jochem, zelf de mening. Weet je, het is niet dat hij het broekje of het shirt echt vastpakt. Nee, eens. Hij is hier nog op zoek. Helemaal eens. Als het gedrag van spelers heel vervelend is, dan loop ik echt niet met een heel tevreden en fijn gevoelend veld af. En ik moet zeggen dat als ik nu terugkijk, natuurlijk zijn er wat discussiemomenten geweest, maar die discussies smoren ook vrij snel. Ook bij die strafschopsituatie, dan komen spelers heel even naar je toe. Nou, je legt ze uit wat je gezien hebt, de VAR komt op de lijn van de situatie bekeken, geen strafschop. En ze accepteren het, dus ja, dat zijn gewoon fijne momenten. Goed te zien! Ja, prima! Paul Zeist hier. Wij gaan hem checken. We hebben een mogelijke handsbal in de aanname en een buitenspel. Ja, schitterende goal. De vlag blijft naar beneden. De checking. Possible handball. De checking. Possible offside. Possible what? Handball. Ja, in het begin. But all looked okay for me. Paul Zeist hier. Ik bevestig het doelpunt. Doelpunt correct. Oké, dankjewel. No offside. Check complete. Extra tijd lopen. Kom boos, Gerard, afmaken dit. Kom op. 2 minuten extra tijd, 2 van de 3. En deze valt binnen en die is voor Bogdanovic op zijn hoofd. Ja, hij krijgt nadat de bal gekopt is, krijgt hij een schoen in zijn gezicht. Dat doet even pijn. Voor de rest niks, je kan verder. Oké. Feyenoord in de halve finale van de Toto KNVB-beker. Paul Zeist hier. Prima gedaan, jongen. Geen bijzonderheden. Als je na de wedstrijd, ik heb ze niet geteld, maar heel veel handen krijgt en ook van de verliezende partij. Thanks, ja, dan heb je het vaak goed gedaan. En ik denk dat het een compliment aan de spelers is, ja. Wat, hè? Zwaar veld. Daar heb je last van. Lichtvoetig, hè? Ja, toch. En jong. Ah ja, vooral dan. Gefeliciteerd, training. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, ik denk dat wij met z'n vieren gewoon lekker hebben gewerkt vanavond. Natuurlijk ben je al benieuwd naar een paar key moments. Heerenveen met een strafschop hebben in de tweede helft. Je hebt 4 gele kaarten gegeven. Dat soort situaties die wil je graag eigenlijk nog een keer terugzien. Maar nu zit ik hier toch wel met een tevreden gevoel. Goed gewerkt met de mannen, goed gecommuniceerd. Geen VAR ingreep. Nou, dat wil vaak ook zeggen dat je dus inderdaad de grote beslissingen allemaal goed hebt gehad. Broodje bal. Ja, toch ben je altijd benieuwd naar enkele momenten. Dan ga ik morgen rustig die wedstrijd nog eens nakijken. Als ik nu moet zeggen, ja, dan ben ik wel tevreden over hoe de wedstrijd verlopen is. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door ARAG. Juridisch probleemoplossers.